Er was eens een mooi prinsesje dat alles kreeg waar ze om vroeg. Omdat ik een mooi prinsesje ben, krijg ik alles wat ik vraag. En dat nooit zelf wat hoefde te doen. Nee, ik ben toch een prinsesje? Iedere morgen speelde het mooie prinsesje met haar gouden bal. Tot op een dag de gouden bal in een diepe put viel. Lakei, lakei. Maar op deze dag waren er geen lakeien. Die hadden een dagje vrij. Ah, mijn bal. Heel toevallig woonde er in deze put een kikker. Ah. Kwek. Ah, wat smerig, een kikker. En dat bracht het prinsesje ineens op een idee. Ja? Zeg eens, kikker. Ja? Haal mijn bal op, en wel nu. En wat is het toverwoord? Nou, nu. En wat is het andere toverwoord? Nou ja, het prinsesje had nog nooit alsjeblieft gezegd. En ze was ook niet van plan om daar die dag mee te beginnen. Kikker, jij? Haal voor mij de gouden bal op uit deze put. Geen probleem, wat geef je mij? Die bal heb ik zo gehaald. Wat ik jou geef? Je bent een kikkerschafuit. Een kikker is er om ballen te halen. Daarmee uit. Nou, dan heb ik geen zin. Hé, wat? Nee. Wat verbeeld jij je wel? Misschien als je het alsjeblieft lied zingt. Ik zing het wel voor. Zingen? Zeg als je alsjeblieft en kijk. Zeg alsjeblieft en moet je zien. Ik haal die bal gelijk. Zeg als je alsjeblieft. Dat is het toverwoord. En zeg niet kikker, haal die bal. Dat is niet hoe het hoort. Oh. Ja? En hoe gaat het woord dan verder? Ja, ja. Let horen. Alsjeblieft. Ik heb het gezegd. Ja, maar nog niet gezongen. Hè? Alsjeblieft, oh, alsjeblieft, haal alsjeblieft mijn bal. Alsjeblieft, oh, alsjeblieft. Je moet erbij springen. Hoezo springen? Anders haal ik de bal niet. Oh. En zingen. Nog een keer. Alsjeblieft, oh, alsjeblieft, doe pak die bal voor mij. Jawel. Alsjeblieft, oh, alsjeblieft, dan word ik erg blij. Ja. Alsjeblieft, oh, alsjeblieft, doe pak die bal voor mij. Alsjeblieft, oh, alsjeblieft. Ik kan er makkelijk mee. Zo, en nu in het rond. Oh, alsjeblieft, zo, oh, alsjeblieft, alsjeblieft. En nu op de kop. Huh? Oh, alsjeblieft, alsje. En omdraaien. Huh? Alsje. En dan, alsjeblieft, nog een keer gaat alsjeblieft niet. Huh? Alsjeblieft, oh, alsjeblieft, toegeef mijn bal nou terug. Maar natuurlijk geen probleem, dat is zo achter de rug. Zing alsjeblieft, het is een kleine klus. En het laatste wat ik wil, dat is een dikke kus. Hè? Een kikkerkussen? Dat is hartstikke smerig. Tje, die mooie bal, die wil je dus ook niet terug. Nou goed, ik doe het. Wat is dit? Het is me warm om gelukt. Eindelijk heb ik dan een nieuwe vriend gevonden. Zullen we spelen? Ik heb hier een hele mooie bal. We kunnen bijvoorbeeld gaan voetballen, of handballen, basketbal, of misschien ook badminton. Wat denk je ervan?